Welkom allemaal bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we allemaal fit blijven. En daarom gaan wij dat doen in samenwerking met Jansen Dansen en Sporten, met onszelf, Danshuis Venray, met Venray Beweegt en Perla Maas TV. Wij gaan filmpjes posten voor kinderen, jeugd en volwassenen. Schuif alles aan de kant en doe lekker met ons mee. Hallo allemaal, hartstikke leuk dat jullie er wel zijn. We gaan vandaag flink werken. Doe maar mee, schuif alles aan de kant. Daar gaan we. Kom maar weer lopen op je plek. We gaan een kruispas maken. Komt-ie opzij. Zij, achter, zij, sluit. En we gaan door. Zij, achter. Gaan we een rondje maken. Voor, over. En marcheren. Vanaf het begin, kruispas. Rondje om. En je armen bewegen mee. We springen open dicht. Nog 4. Stap opzij en een diep lunge achter. Stap. Laag. En de laatste. Loop op de plek. Doen we alles achter elkaar. Kruispas. Komt-ie. Rondje om. Spring open dicht. Vier, 3. Diep lunge. En marcheer. Doen we nog eens, hè? Komt-ie. Zij. Rondje om. En sluit hem af. Heel goed. We gaan nog even schoppen met onze benen. Beetje cardio. Blijf wel goed doorademen. Blijf lekker in deze flow. Hou je hartslag hoog. Schop naar voren. Wisselbeen. Laag uit. Stap opzij. En omhoog. Terug. 2 keer squat. Op. Neer. Blijf laag. Maak je lang in. Ja, die voel je aan de bovenbenen, hè? En anders moet je nog eens dieper naar beneden gaan. Vanaf het begin. Schop.
Andere kant. Schop voor. Uit. Squat opzij. Op. Neer. Blijf laag. Op. Tegelijkertijd duw je die handen flink tegen elkaar. Gaan we gewoon nog een keer, hè? Doe maar mee. Uit. Kick. Wissel. En de squat. Blijf laag. Die gaan we volhouden, hè? Laatste stukje. Kom op. En de laatste. En we gaan nog niet rusten. We blijven laag. Heel goed. Drink even een slokje. Dan gaan we daarna door naar een oefening voor je armspieren. Handen onder je schouders. Bekken en billen omhoog. Ellebogen een beetje buigen. En til je billen zo hoog op als je kunt. We buigen de ellebogen. Buig, strek. Buig, strek. Vier keer nog. Probeer echt je billen omhoog te houden. Dus niet eenmaal zo naar beneden te zakken. Omhoog. Hou vast. En rol af. Even rusten. Handen onder je schouders. Til je bek en je billen op. 2 stapjes. Laag, laag, op, op. Laag, laag, op, op. Blijf boven. Gaan we ons been uitstrekken. En het andere been moet stabiliseren. Strek uit. En terug. We wisselen om. Andere kant. Strek uit. En kom terug. Knieën blijven mooi naast elkaar. En terug. Nog eentje. Uit. En terug. En rol af. Heel goed. Kom even naar voren toe zitten. Strek je benen uit. Handen aan de grond. Gaan we de voeten flexen. Op. En je tenen, probeer ze echt naar voren toe te strekken. Flexen. Strek ze uit naar voren. Beetje sneller. Op. Punt. Op. Punt. Even die voeten laten werken. En je armen gaan omhoog lang. Strek je uit naar voren. En rol op. Gaan we nog eens. En maak je super lang. En nog langer. Rek je uit. En terug. Laatste keer. Lang. Strek je uit. En naar voren. Hou deze even vast. Nog 4, 3, 2 en op. Dat was u weer voor vandaag. Ik hoop jullie volgende keer weer allemaal te zien. Tot ziens!